Shorty ain't so short anymore. It might sound like a tall tale, but look at that, the water tower is up. Oké, wacht. Zak begin, zak. Loop het om. Gaan nou weer. Ja, net zo. Gaan. Mooi. Trek nou bij die pijn. Gaan daar zo, gaan trek om. Help daar zo, zet moet helpen. Dan kan je nou weer in. Wat? Trek. Biggie. Wow. Klaar. Oké, hoor. Ja. Kom maar steek nog. Waarom het is scheef? Kom maar steek. Lekker. Now we're gonna have a much easier time planting for the future.